René Haken maakte juster zijn debuut als haattrainer van Cambuur in de wedstrijd in Go Ahead Eagles. Een verslag van Andor Faber. Het begin van Cambuur is net goed, want Go Ahead Eagles krijgt voortendaliks een grote kans. Sam Hendricks, de spits van de Eagles, is al in te wild en hij zit die bal oer. Cambuur weet dan de wedstrijd te keren, zet full druk, verovert je de bal en hier krijgt Martijn Barto de bal. Hij wacht het hele uit maar links en doet het goed in de vierde hoek. Hij zet Cambuur in de 9e minuut op een 1-0 voorsprong. De paaskist van Calon en het mooie armheidje van Barto. Robert Schilder jouwt dan alleen nog een cadeautje voort. Hij jouwt de bal samen met Sam Hendricks. Maar het is dat 2 keer daar Matthew Steenvoorden die het op de line redding brengen kan. De Leouters krijgen dan zat kansen om de score te verdubbelen. Zoals hier met Isaac Calon. Hij zit Vardel. Een minuut later een identieke situatie op een ei met Calon. En op een ei zit hij de bal Vardel. Het bleef dus 1-0. Gelukkig had Cambuur altijd nog Martijn Barto. Hier is het eerst Justin Mathieu die het op keeper Stevens stuit. Maar in de rebound is het Barto die zijn tweede goal van de wedstrijd maakt. En Cambuur op 2-0 zet. Een echte spitse goal van Barto. Na het skoft kantelt de wedstrijd dan. Go Ahead Eagles komt beter uit de kleikamer. En Bruno Andrade krijgt hier wel heel volle tijd om vrij uit te halen. Hij doet dat goed in de vierde hoek. Maakt de ontsluitingstreffer van Go Ahead Eagles. En daardoor is het weer spannend in het Cambuurstadion. Door deze goal van Bruno Andrade. Een slotoffensief komt er dan net echt meer van Go Ahead Eagles. Of het zou deze kans wezen matten. Sam Hendricks, hij krijgt de bal hier voor de voeten. Komt net helemaal goed uit. Erik Cummins pakt de bal. En daardoor wint Cambuur met 2-1. Met dank aan een goede eerste helft. Ja, dat was zeker genieten en dat is ook graag ook datgene wat ik wil zien. En ja, het enige wat om gaat is uiteindelijk dan dat je je beloont voor dat goede spel. Nou, dat zal de volgende stap voor de spelers ook moeten worden om als je dan zo speelt, om dan ook de momenten die je hebt om dat direct af te straffen. Het wordt wel weer tijd, gelukkig, dat we daar weer een beetje naar kunnen kijken. Ik heb de hele tijd niet naar de ranglijst gekeken, omdat je weet dat als je niet wint dat niet zo heel veel zin heeft. Maar we hebben nu een redelijke reeks neergezet en die willen we doortrekken. Dus misschien dat ik vanavond wel even kijk.